Diegraaf Paul van Erkeles, deputaire Johannes Kramer, Waddenverenigingsvoorzitter Arjan Berghuizen, Kamerlid Lutz Jacobi en wethouder Albert Ploeg oer Halvert aan Zee. Halvert, dat is voor u de veerboord naar Ameland. Maar zal linken de wei is dat al wel heel 4 uur correct. Vanochtend lieten 2 kranen het ruim 25 ton wegende café zakken op een trailer die het hele horecabedrijf in 1 keer naar zijn nieuwe bestemming moet brengen. Het einde van de pier. Maar de trailer is nog niet eens op weg en de beide kranen zullen er nog een keer aan te pas moeten komen om het café echt op de weg te krijgen. Op weg nu met een snelheid van 2 km per uur naar het eindpunt van de pier. Een gunstige plaats voor het café-restaurant. En mij dat toch rekken Halvert in de versukkeling. Zeker het oude centrum. Krimp. Sterke krimp. De bevolking kwam zelfs. Deze fjouwerman met harten voor Sint-Wurgers. Boer Hessel Hiddema, gemeenteambtenaar Jan Silstra, ondernemer Marco Verbeek en AID-man Theo Broersma. We zijn begonnen met een blanco kaart en we zijn naar de belangrijkste stakeholders gegaan. Wij zeiden van, god, dit is het plan, dat is ongeveer wat we heen willen. Hoe zou je dat invullen willen? Nou, en dan ontstaat er een kans voor iedereen om dat op die manier in te vullen. En dat sluit prachtig mooi op elkaar om. Dus we zijn met een blanco kaart begonnen en alle randvoorwaarden zitten hier nou in deze kaart. Dat is nog maar een schets, maar het zou best zou komen kennen. Dus, maar als en elke partij vindt dan ook bij zijn eigen stukje waarom. Ja. In het plan Halvert of Zee. Vroeger zei Halvert ik kon zeggen, en wat kiest nou weer aan? Wat voor mogelijkheden jou dat? En dat wie denk ik hier is voor jou, voor je vriend, dat echt een beetje naar voren kwam. Ja. En toen dacht je, wat een idioten. Nee, dat dacht ik net. Want ze hadden er een heel goed verhaal bij. Dus ze zijn zo eens even naar Duitsland. En wat daar aan de kust bad al jaar. Hoe die dorpjes daar floreren. En nou ja, dacht ik bij mezelf, Duitsland lijkt volgens mij een beetje hoger dan Friesland. Dus dat heb ik wel wat invloed. Maar sjur daar nog eens even naar. En hoe beleven de mensen de zee? En ik denk van ja, ik zeg er wel wat in. Het plan komt erop del dat het dik trostutsen wordt en dat het waard verboen wordt langs Halvert met de oude Halverterveer. Dat de recreatiemogelijkheden dertig vol groter worden. Maar dat ik de natuur zijn uitbreiding vind. Dat de meesten wanneer Halvert komen en tegelijk door de stuwing van het wetter de vargeul naar Ameland net zo vaak meer uitbaggeren worden hoeft. Een combinatieplan met alles in zit. Nou, en dan ren je slachtoffer te Halvert. En dan denk je, hier moet wat gebeuren. Ja, dat denken wij al heel lang, je moet wat gebeuren. We denken ook dat het ijs de mensen zelf doen. En je denkt ook van, hoe kan dat nou? En dat is nou juist naar Halvert, dus juist naar Dokkum, dus juist naar Kalm. Ik neem die alle drie even. Vroeger waren dat gewoon bloeiende handelscentra. Halvert meer voor naar het wetter, naar Dokkum lijkt ook gewoon de zee, Admiraliteitsstad. Maar Kalm, die krijgen Lixa.
Dan hier ze echt een waag. En dat wie ik zei. En ja, wat doet er dan de tijd? Wat doet dat? En wat doet menselijke ingrepen? En we hebben er een dikbedel aan. En we hebben er een roembaar omheen lijn. Ja, en nadien komt er dan meer. En stadion gaat het bedrijfsleven voort. En ja, dat is wel zo. En dan de zorgen van wat dat voor invloed had. Dus je het effect kan houden. Hoe ze niet leegkomen. En wat ik ooit nog schande is, vind ik dat het Ameland of Veerhoes net meer besteedt als kroeg. Het is er nou wel, maar ja, dat soort dingen. En dat geeft je dan wel een beetje ontheerd. Het is volgens mij ik nog eens een keer, misschien nog wel haast het allerbelangrijkste, dat deze regio van Holwert, eigenlijk is het zo de hele Waddenkust hier in Friesland tot in Delfzijl, dat er meer leven komt. En dus had de man, die het verder hult de jongens neemt worden, elke keer benaderen. Ze kwamen bijgelijks ik uit bij Mr. Oeral, Joop Mulder. Er zijn natuurlijk zat mogelijkheden, maar het is natuurlijk ook heel leuk dat je niet alleen bij Holwert zegt van je kunt met je speelgoedbootje daar naartoe, maar je kunt vooral ook in die omgeving kun je zien dat daar een nieuwe ontwikkeling is op het gebied van zilte landbouw, zilte veeteelt en allerlei dingen die we aan elkaar willen knopen. En zeggen van ja, daarmee maken we dat werelderfgoed nog veel unieker dan het er al is. In de ontwikkeling van die plannen, waarbij men nu met de plannen is genaderd tot Zwarte Haan, is de gedachte gerezen om in plaats van de verhoging van de dijk van Zwarte Haan tot Ternaat 2 dijken te maken van de vaste wal naar het eiland Ameland, waarbij dus een bepaalde besparing zal kunnen worden gemaakt, omdat in plaats van deze afstand Zwarte Haan Ternaat en ook de dijk ten zuiden van Ameland daarvoor in de plaats kunnen worden aangelegd 2 dijken tussen de vaste wal en het eiland. Waar wij nu staan was eigenlijk het begin van een dam die men wilde maken van hier naar Ameland. Echt vanaf hier gewoon rechtstreeks naar Ameland. En dat was een eerste van een rij dammen die zou zorgen dat dit geen Waddenzee zou zijn, maar gewoon een polder vol aardappelvelden. En er was een scholier die dat destijds las in de krant en die zei van dat moeten we niet willen. De Waddenzee is zo bijzonder, dat moeten we niet willen. En die heeft toen een advertentie gezet in verschillende kranten van wie ook niet wil dat de Waddenzee wordt ingepolderd, meld je. Ja, en zo is eigenlijk een hele vereniging ontstaan. Hij heeft een hele beweging op gang gebracht. Ja. Jullie hebben geweldig gevochten tegen allerhande situaties die op de Wadden waren. Ja? En dan zijn we in 2015 en dan zijn er een aantal lui in Holwert en die zeggen wij willen eigenlijk daar vandaan weer een vaart graven, helemaal open, door de natuur heen richting Holwert. En dat vinden jullie goed? Ja, ik vind het een geweldig plan. Ja, het is een fantastisch plan. Want het mooie is, wat de Waddenzee bijzonder maakt, is de dynamiek. Weet je wel? Dan is het weer eb, dan is het weer vloed. Dan is het een beetje zoetwater erin, dan weer zout. Het is een ongelooflijk dynamische natuur. En dat hoort erbij. En deze dijken waar wij nu op staan, zo'n vaste, dikke dam zeg maar, die blokkeert dat. Dus als je het weer mogelijk maakt dat het water weer verbonden is zeg maar, met het binnenland, dan herstel je eigenlijk een stukje natuurlijk systeem. Je moet onderbreken hier een steek naartoe. Dat er nou is. Ja. Dat? Maar er komt wat nice van waarom. Binnendienst komt er een heel soort natuur van waarom. Als de recreatie op die kant concentreert de natuurontwikkeling op deze kant, maar broedeilanden en slikkige oevers en prachtig mooi, dan heeft de wezen volle riekere natuur als die kwelder al echt wel een heel soort van is. Dus dat brengt zout en zwiert, wetter brengt bij elkaar, daar ontstaat een ideale voedselsituatie. Er is altijd vol meer voedselaanbod aanwezig als in het zout, of in het zwiert al minder. Dus dat komt vol meer waarom als was daar voortneemst. En dan kun je tegelijkertijd, Staatsbosbeheer is hier bezig met het herinrichten van de kwelder, maar daar kunnen ik werk op ons. Dat kunnen wij nog mooier maken als dat het plan nog binnen. Want dan brengt het water nog vol dichter naar dat gebied. Maar dan dit plak. Dat halve, dat bestaat al, hè? Dat leidt er al. Maar dan dat aanpassen aan wat hier gebeurt? Nou, net meer als het nodig is. Je had duidelijk hier het windwarp. En dit is die oude kern, de oude terp en de oude terp van het Sjerken. En eigenlijk concentreert zich het meeste maar leegstand en vervallen hier in die oude kern. Ja. Die is juist het mooist weer om te bouwen naar een hotel Holwert.
Nee, maar dat zal dus wel gebeuren. Daar maar woont het ook gebeuren, ja. Het gaat heel mooi in elkaar op. Het is verweven, maar elkaar. Dus het zit elkaar totaal... Daar waren eigenlijk goed nog over. En die maakt daar echt mooi waar en blijven. En ik vind altijd dat het een keerwinningje voorrang had op toerisme. Maar uiteindelijk een leegdorp is echt niks. Dus dan is dat ook een optie. Nou kijk, het is zo dat wij voor 2018 de keuze gemaakt hebben om een sense of place. De thematiek die Oerol bedacht had en uiteindelijk om dat uit te spreiden over het hele Waddengebied. En daar hoort Holwert natuurlijk ook bij. En toen ik van de jongens hoorde over het enthousiaste verhaal van Holwert aan Zee. Toen ben ik met hen in gesprek gegaan en toen heb ik gelijk gezegd van nou, dit past precies in die filosofie die ik heb met sense of place voor het hele Waddengebied. Oftewel ontsluit het Waddengebied. En zorg dat je daar een cultuurroute maakt. Zorg dat je daar met kunst en cultuur een nieuw toerisme creëert. Een soort met wat we dan noemen het cultuurtoerisme. En daarmee kun je gewoon die krimpen te lijf. We staan met een reg naar die dik daar. En we moeten nou dwars erin. Dus we moeten dus zicht op oriënteren naar de andere kant. Het hele waardgebied, cultureel werelderfgoed of werelderfgoed. Dat waar ik bij de culturele slag in dogen. En we met Joop Mulder dogen. De hele is al de economische kant. De industrie die al voortlussen is naar Drachten, die de VN al jouwt. En terecht, de infrastructuur dat is daar volle beter. En de verlezen hier te vier voor, maar daar staan nog ook gewoon op het watergebied. Dus trolley die ik kennen. En de sjurgen naar Ameland en de dynamiek op het water, wat je daar nog even kennen. Nou, of het kan, dat is onderwerp van het onderzoek. Het enthousiasme van die groep is zo groot dat iedereen, en ook wij, weten te mobiliseren. Wij moeten hier wat doen aan de dijk. Hè. De dijken zijn op bepaalde onderdelen afgekeurd. Er is nu een grote studie gaande wat we precies doen. En in die studie zijn ook de alternatieven meegenomen die Holwert aan Zee in de kaart kunnen spelen. Dus wat dat betreft, ze hebben ook ons gemobiliseerd. En als het juist naar de wetterstructuur, en dan ben ik wat dat betreft een leek, dan maar misschien beter dan het wetenschap vragen. Maar als je zuidwestenwind hebt en een protte wetter, dan stuurt alles naar het noordoosten op. Nou, gemaalbelau zo weet ik wel van. Nou, dat is echt veerste duur. Maar als dan aan Zwarts, via de Holwerderveert, via de Ier, Holwerderveert, dan is een belangrijk deel van het wetter via deze kant naar de zeestroom letten. En volgens mij heeft dan ook een mooi stukje oplossing. Nou, die vaargeul, als die terugstroomt, ja, dan heb je direct minder bakkelprobleem. Want het is zo van, juist bij Haas, ben je een probleem? Bij Skiermozerg, juist de problemen om naar het skiën te komen van lauwe zogen. Ja, er is wel eens wat, maar net zoals hier. En overal rent het wetter eruit. En dat is hier net zo. Dus volgens mij is dat extra mijn ministeries. Ze zullen al je mind wat voordeel wel. De stroming van die spuigeul om die richting de vaargeul te geleiden. Daar zou ik wijzen kunnen dat die vaargeul op een andere manier inricht. Dus dat die stroming zodanig geleist dat er ondersteuning wordt op dat oorenstuk van de vaargeul. Dus dat is de vaargeul ik nog afsnijden kist. En dat scheelt 10 minuten varen hinnen en 10 minuten om. Dus dat scheelt 24% varen, 24% uitstoot van die veerboot. Dus op het lezen wie die rugzaak, het is in het RIEK van Urgent, van Stichting Urgenda. Dat het RIEK 24% minder CO2-uitstoot reduceren mag. Nou, dat is mooi. Dan is hier het begin al 24% uitstoot, dat past er hartstikke. Zes Jo, je maakt een zeesloes of een derde sloes? Nou ja, kijk, dat maakt mij niet uit eigenlijk. Hè? Nee. Als het maar veilig is. Ja. Dus of er een sluis moet komen in die dijken, of sluizen zijn natuurlijk weer objecten die meer of minder onveilig of veilig zijn. Als het allemaal aan de norm voldoet, maakt het mij niet uit. Het gaat uiteindelijk om de vraag, ja, hoeveel geld hebben we er met z'n allen voor over om dat te creëren met elkaar. En als je doet wetter van de orenkant komt de Holwerderveert van uw dokken. Van daaruit moet je dan het waterpark in. Hier kom ik in boordjes. Nee, maar nou net. We zetten ze nou aan zijn heger opballen. De mag nou vanuit het Marengebied, dat is het vaargebied, maar ze dus omheen. Ja, dan krijgen ze dat onlauwe oog daar.
Ja, en dan gaan ze weer naar beneden. Ja, maar als ze nou jelwijs ljouwt, lauw zo. Kan ze eruit. Ja, maar die leur had in Hegen wat zijn en Grauwing en wat vierste cellen, die kom je in. Ja, daar haast ik nog even een Ja, maar daar ben ik in wat vaders. Om de warre sfeer, de maritieme sfeer hier te krijgen. Het lakkert ook nog net. Je bent in faciliteiten. Nee. Het ziet er mooi uit, maar het is net echt verteld, dus daar maar wat aan doen. Ja. Maar dat is echt de onjaagfunctie van meerdere ontwikkelingen, maar het jagen het hele gebied eraan. Nou, die Holwerterveer den mij nog wel een hulsoort aan barren om daar een recreatiecentrum Holwert van te maken. En dat is toch de bedoeling van de werkgroep. We zijn vanuit alle windstreken bij elkaar, we houden van en het klinkt als een klakje, het draait hartstikke mooi. Ja, maar dat ook, en dat is, ja, je zet er een proto eigen tijd in en eigen jood in, maar ter nota levert het nog steeds wat op. Ja, maar nou is het ook een reeks ambtenaren, maar dan wist dus een beetje hoe het daar in de wereld in elkaar zit. Maar dan was mijn winkelman en een boer met de verder mee redden. Gelukkig wel. Ja. Dat is wel een talent van u, denk ik, Theo. Dat we dat kennen. Ja. Nou, mijn boer voor de loonzaken, daar heb ik geen verstand van. Nee. PR, marketing, het past al precies in elkaar. Ja. De vul kwam mooi aan. Het past koor. Dus dat is eigenlijk ik tafel. Ja, het is maar tafel bij elkaar, zeg ik dat. Ja. De mooie dingen ontstaan uit tafel. Waar je er niet in kan staan. Ja. Ze zijn in die zin anders dat het enthousiasme ervan afspat, doorzettingsvermogen. Het is gewoon, ze hebben zich echt vastgebeten in hun fenomeen. En dat doet mij een beetje denken aan de beginjaren Oerol, toen ik ook zei, ik laat nooit meer los. Ik ben zelf persoonlijk erg gecharmeerd van Holwert aan Zee, omdat die jongens die krijgen geweldig veel enthousiasme voor elkaar. Ik vind ook dat het gebied nieuwe uitdagingen nodig heeft. Als je naar die dorpen kijkt hier rond de Waddenzeekust en vergelijkt met andere delen van de kust in Nederland, dan hebben wij ons in Friesland toch een beetje van de Waddenzeekust afgekeerd, behalve dan de eilanden, maar aan de vastelandkant. Dus ze hebben groot gelijk dat ze zeggen, goh, is er eigenlijk niet meer te doen? En dat spoort wel weer goed met wat wij als waterschap voortdurend proberen. Wij investeren 40 tot 60 miljoen elk jaar weer opnieuw in het Friese gebied, in ons werkgebied, ook een stukje Groningen. Kunnen we nu niet die 40 tot 60 miljoen, kun je daar nou niet echt meer maatschappelijke meerwaarde aan toekennen? Hè? Je kunt een gemaal bouwen, maar je kunt ook kijken wat kan het gemaal nou nog meer voor de omgeving betekenen. Je kunt de dijken, vroeger mocht er geen spijker in die dijk geslagen worden. Nou, die dijken zijn natuurlijk prachtige cultuurhistorische vormen in het landschap. Daar moet je iets mee doen. Mensen komen hier zelf mooi dat idee. En als dat echt een heel soort mensen oploopt en we gaan een mooi symposium houden en maatschappelijke kosten en batenanalyse, als het aantal baden opsmieten kan, wat het belooft, nou, dan groeit Holwert ook bij. Kan Holwert ook bij groeien. Die man maakt zijn plan en die gooien er tegelijk naartoe in, die zetten de cultuur erbij en dat het begint te leven. Ja, dat is fantastisch. Ja. En ik vind dat je als oerriet verplicht bent naar deze man om deze plan ook zo serieus te maken. Want we hebben bekvol van participatiemaatschappij en mooi denken en van onderop. Nou, dan komt er iets van onderop, dan maken we daar natuurlijk ook heel serieus mee omgaan. Ja, het is denk ik een hele slimme manier om zowel en de natuur te checken, maar ook het wetterbeleid zo efficiënt mogelijk te maken. Het is uiteindelijk goedkoper en beter en mooier. Maar ik denk dat de jongens van Holwert het wel voor elkaar gebracht hebben, dat iedereen in de goede mode staat, dat het nooit betellen wordt moet. Je doet het heel anders hoor. Overal zitten. Eigenlijk ben wij super slim. Maar hier wil het lullen. Ja, overal willen we dit soort dingen, grote projectbureaus inzetten door gemeente had. Maar je ziet vaker nog hoe het fout rent. Ja, dat zie je wel hoe het fout rent. Want dan samen had het net. Het moet van onderop beginnen. Het moet van onderop drogen worden. En dan komt de rest vanzelf. Het moet klappen terug inhouden. Ja, maar dat idee moet toch inhouden? De ideeën die er alleen bijvoorbeeld, dat wie de hele Westpolder ontgraven. Eén groep marmite. Dan zeggen wij al met z'n vieren, dat is dus te 4. Dat is een stap te 4, dat is longen te volle, maar met krimpen. Dat is een signaal. Wat doe je met een groep maar als je er net uitkist? Ja, dat niks. Je kan een vis erin, kan je net spelen.
Dus er moet gewoon gat in de dik. Nou, we nog eens even terugredeneren. Dan kun je het nog wel bedenken. Jawel. Shirt zo hierin, maar misschien... Ja. Maar Holwert is een programma. Maar ik wil in PS morgen ook een keer kennen zitten. Van, daar hier een gat in zit. Ja, maar dan lezen die opgaven net zo sterk als jullie. Hier lezen ze al, ja. Plus dat we een directe verbinding hadden met de Lauwersmeer, met de Elfstedenroute. In het begin zag je ook wel dat Rijkswaterstaat, waterschap, Staatsbosbeheer, iedereen was een beetje de kat uit de boom kijkend. Maar heel langzamerhand begint iedereen te beseffen hoe uniek het is om natuur te beschermen door natuur te laten zien. En door die landschapskunst krijg je extra aandacht voor die natuur en daarmee laat je de natuur veel beter zien. Dat hadden wij dan nooit kunnen denken, dat jullie zeggen, ja, breek die natuur maar af, ga er maar tussendoor en dan recreatie, het komt allemaal goed. Het is, Ja, ik vind het grappig dat je het zegt, dat je daar niet, dat je daar niet aan dacht. En dat is eigenlijk, vind ik het wel mooi dat je dat zegt, want het is blijkbaar heel erg nodig dat we dit vertellen. Als mensen dit niet weten, dan dat is alleen maar een gemiste kans. Want de mensen, die ondernemers uit Holwert en de natuurvereniging, zoals de Waddenvereniging, die is juist, we vullen elkaar hartstikke mooi aan hiermee. Dus, ja, dus samen kun je maar Rijkswaterstaat ook, het waterschap ook. Iedereen vindt dit een prima plan. Dat is ja, dus dan moeten we het ook gaan doen. Ja. Ja. De mat wordt aan het dik gebeuren, dat zei het wetenschap. Ja. De mat wordt aan de Holwerderveert gebeuren, dat zei de provincie. Ja. Dat zei de gemeente. Er moeten diverse dingen komen. En we moeten wat in de crème doen van dit dorp, want het valt haast in elkaar in de bodem. Dus als je al die dingen optellen, dan haal je al een mooi soort centen en een mooi soort voer om te zitten van, hé jongens, dit doen we. Ja, maar eerst maar we zien, en ik bedoel dat herhalen, van het onderzoek moet uitwijzen dat inderdaad het zo is dat een gat in de dik budget bespaart op baggerkosten. Daar stiert en valt het mooi in zijn grootste vorm, staat het nou voorluidt. Mocht dat net kennen, dan maar we zien van wat dan al te geren maar de meerskip verzeld. Maar het is natuurlijk Washington dat wat hier gebeurt, daar word ik echt heel blij van. Daar krijg ik een warm het van. Maar ik wil graag als bestuurder een coole holle houden van oké, ken het ik en als het net kent, wat doen we dan? Je moet ergens beginnen. Ja. En Holwert is van de gemeente. Holwert is van de gemeente. Dus als gemeente mij hem zeggen van wij hadden zelf wel een verroer. Daarom. Wij hadden er een plakverroer, wij hadden er een van het meeste verroer en voor de rest dan hebben we er een heel soort energieverroer. En dat had de bevolking ook. Ja, maar je neemt geen bedragen, provincie neemt geen bedragen, Riek neemt nog geen bedragen. Nee, geen investeringsbedragen, dat moeten we onderzoeken. En we moeten erom denken dat die onderzoek net lang wordt. Dat maakt gewoon wel actie. Dus wat we op inzetten is dat er actie blijft. Waar vertelt dit nou? Dit is voor het grootste deel natuurlijk Rijkshulp, maar cofinanciering, dus de provincie moet er nog bij lezen. Wetenschap en Europa zal ik nog. Dat zijn de voor jou grote jongens. Ja, nou. Dus wij ik een beetje elke. Ja, wij jou een beetje. Het komt al bij u wij uiteindelijk. Dat ja. Is, ja. Maar komt het er wel? Ja, ik begin met wollen. Maar dan denk ik, zowel bij het Rijk als tenminste mijn beeld bij de provincies dat het ook wel positief is. Wetenschapper had je laatst een project daar gewoon had dijkgraven. Ik echt heel stellig zijn. Als het aan u sluit, komt het er. Nou ja, dat zijn natuurlijk hele belangrijke actoren om het succesvol te maken. Als er een heel groot gat gegraven moet worden om een waterhoeveelheid te creëren die vervolgens daar de baggerkosten bespaart. Ja, dan is dat grote gat levert ook weer zoveel materiaal op dat wij vervolgens daar weer met de dijk iets mee kunnen. Ja. Dus op zich is er best win-win situaties aan het te creëren. En daar zijn we ook heel enthousiast over. Ja. Daar doen we ook enthousiast aan mee. Maar ja, het valt uiteindelijk, valt of staat het met is het betaalbaar. En ik vind wel zelf, ze hebben nu deze problematiek op de kaart gezet. Heb ook de mogelijkheid om ook over andere ideeën na te blijven denken. Hè? Als iets niet helemaal lukt financieel, wat is er dan wel mogelijk om dit gebied te versterken? Hè? Dus maar je toch wat doen. Dus wij moeten hier sowieso wat doen. Dus dat bedrag lijkt clear. Dat is hoeveel weten we nog niet, maar we moeten iets doen de komende 10 jaar hier, denk ik. Het gaat om een soort yield. We zijn verplicht onder meerskip. Omdat het zo'n enthousiast en nieuwsgierig idee is, wat een hele goede oplossing biedt, kennen zo, ben ik verplicht om heel goed uit te zoeken. Werkt het echt zo, zodat wij ons intinken of zodat de plan dus voorspegelen. En daar moeten we echt heel goed op studeren. En op het moment dat dat kan, dan ontstaat er een nieuwe situatie. En dan moet je met alle instanties praten van hoe gaan we dit nou doen. Holwert aan Zee, dat moeten we gewoon gaan doen. Ja. Geven jullie ook geld?
Ja, door er uren in te stoppen. Maar ik denk dat net iets meer nodig is dan wij kunnen hebben. Maar we hebben het wel op verschillende manieren geprobeerd en zijn er wel mee bezig. Misschien kun je via een project aanvragen bij een fonds, een postcode-loterij. Kunnen we wel daar elkaar mee versterken. We zullen het niet helemaal kunnen doen, maar ik vind wel dat we met elkaar daar een opdracht in hebben. Want als je het wil, ja, dan moet je ook aan de slag om te zorgen dat je het ook financieel voor elkaar krijgt. En dat is natuurlijk een enorme uitdaging. 4 van de songen die er net zijn, hebben we betaald worden. Nee, maar dat is nog wat te betalen. Je kan dat nou net erop. Dan wil je net precies weten waar je toe gaat. Fijn met ik ben weer dan een achterband daar. We zijn maar oren hier bezig. We zijn maar oren hier bezig. Ja, nee, het feit dat ze er al naar werken, dat ze ambtenaren de vriend zetten en dat ze daar enthousiast over zijn. Enthousiast ben je al snel, maar dat je dus echt de beurs loopt om je eigen mee snel een rekker te laten, die auto iets aan. En dat sluit eigenlijk gewoon met de opgaven die ze halen. Maar dat is ook al besprutsen. Dus die kant zal het ook uitgaan, maar dat is nog net heel simpel van dat het mooi regelen is. Zo wil ik het net. Met alle respect voor de heren die alles nu getrokken hebben. Ze hebben geweldig veel reuring veroorzaakt. Maar uiteindelijk zijn er toch een paar mensen, zoals bijvoorbeeld de provincie, die zijn nek moet uitsteken en zeggen: en nou gaan we dat project trekken. Het kan nog mislukken, het kan slagen. Ja. Maar we zetten er wel een professionele organisatie op die hier en daar overal binnen kan treden. Die ook de middelen heeft om het allemaal uit te rekenen. Ja. En dat moet een keer gebeuren. Van Erkeles vindt dat de provincie wat waar maakt. Maar de provincie die ziet het bij Rijkswaterstaat. Die heeft die enorme kosten voor het baggeren. Die worden dan, als het goed is, uitsparen en die zullen dan in dit project stussen worden moeten om dit te bekostigen. Nou, dat vergt nogal wat. Ik van Rijkswaterstaat, die moet erbij wijzen, maar wij nemen dus verantwoordelijkheid. Ik, omdat we even uit de meerschap ontruimd binnen, om zeg maar die eerste vraag van, werkt het zo? Zat de plan het vuist is, die goed helder te krijgen. Hoe voorkom je nou dat er aan al je meeste mensen zitten van, ja, dat wordt het vissel, die man, dat doet niks. Ja, dat risico zit er altijd in. Maar het zit nu op het moment in de onderzoeksfase. Dus dat ze werk we vregen worden. Dat neemt tijd. Vooral politiek had behoorlijk tijd nodig. Wij willen helder hebben van het plansite gaat in de dik minder baggerkosten. Is dat zo? Het water verhoort alle dagen, alle uren. Dat betekent dat er heel goed naar zoeken. De morfologie zat dat je. Ik leer elke keer wat bij in dit dossier. Maar daar moet die vraag met helder. Op het moment dat er een duidelijk ja uitkomt, ja, dan ontstaat er een andere situatie. Maar je hebt zelfs 22 augustus praten over dat duidelijke ja. Want van de mensen die het onderzocht, die zeggen nou, ja, dat klopt. Ja, daar luidt nou een varierig rapport. Die zeg ik van, er mag nog om, maar dat bij wetenschappers, om te zeggen van, er moeten nog meer vragen beantwoord worden om er helemaal helderheid op te gaan. Nou, ik snap dat. Natuurlijk, 100% garanties krijgen we als bestuurder net. En dat betekent dat we in de komende tijd dat rapport goed bestuderen moeten. En misschien moeten, is dit antwoord voldoende of moeten we daar nog wat meer ontwaan. Maar we moeten daar wel even heel goed op omstuderen. Wat wij dat de gangen erin zitten bloot. Er is natuurlijk nog verschillende partijen, verschillende stakeholders, belanghebbenden, die graag hun eigen onderzoeken gaan willen in dat hele brede palet van projecten, van wat Holwert eigenlijk is. Dus als hij dat nou zich talloeken en dat verdwijnt achter de schermen, dus dan weer bij de grip kwijt en dan kist ik net zien wat er gebeurt. En dan neemt het pakket mee onder. Dus als wij dat vast horen kennen en we sluiten ervoor dat het net stilvalt bij oren stakeholders, dan horen we nice. Dan bloot er progressie. Ja. Vroeger stonden we tegenover elkaar, want heel veel van de boeren die wilden het hier juist wel inpolderen. Ja. Ruzie, zeg maar. En nu gaan we gezamenlijk gewoon het vieren dat we hier zo'n mooi werelderfgoed hebben. En we gaan het ook nog eens beter maken. Nou, dat lijkt me een mooie toekomst. Ik heb gewoon wel het idee van dat het er hoe het zien je lezen kennen maat. En dan denk ik, dan sugar het wel voor me. En zo beelden hij het ook bebracht. En daar had die man ook prachtig dingen, mooie filmpjes en zo. Toen just het leven. En dat zit elke niet in. Dus ik heb best, dan denk ik van ja, Holwert nog zee komt. Hoeveel lier is het klaar? Nou, met z'n eerst zit Skype in de grond. Ja, dan gaat in de dik. Ja, dan leven we het haast op. Ja, dan wordt het op. Maar de vraag die... Ja, goed. Maar dan moet er eerst een centen komen. Nou, dat valt in orde. Als de eerste is dat die 4 plannen er al binnen, die kost je last van, dan direct al je hield. Als we die nog eens bij willen brengen. En dan dat stukje ertussen. Plus dat is de hele Noordoosthoek een boost die aan kist. Nou, dat is nergens over met man. Maar je hebt dan ook rekenen, kost het niks. Ja, dat weet ik wel dat het produceerd is. Maar dat zit niet in. Maar dat is onderbouwd, maar een kosten-baat-analyse. En daar hoor je net onder twijfelen, dat is gewoon goed.
Maar Halvert is eigenlijk een gevoel. Je kan het helemaal op cijfers zetten, je kan het helemaal uitzieken, dat in de detail, dan kijk ik wel 100 euro dan. Maar Halvert is een gevoel van, denken we machinaal dat we de goed en dan ja. Nou, dan kun je zelf niks kwalijk meer, maar achteraf dat het toch eens uitpakt is. Pak goed uit. Maar Halvert is vind ik vooral een gevoel. Dat is onmogelijk op waarde zetten. Wat levert natuur op in euro's? Nou, doe het maar eens. Toen hij geboren werd, was het heelal het zonnestelsel met een groepje sterren eromheen. En niemand wist hoe groot dat was. En laat staan dat we ons dingen afvroegen van waar het vandaan kwam en waar het naartoe ging. En dat begrip dat we nu hebben, dat heeft hij voor een deel helpen opbouwen en heeft het natuurlijk ook zien groeien.